Hoi, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Samen Zaaien. Zoals je ziet sta ik deze week buiten. Het is nu eind februari en de temperaturen zijn op dit moment ideaal om buiten te gaan zaaien. Heel veel mensen denken buiten zaaien, nu al zo vroeg in het seizoen. Maar ja, eind februari kan je heel erg goed buiten rechtstreeks in de volle grond zaaien. Als je weet welke soorten. En dat ga ik je vandaag laten zien welke soorten ik ga zaaien en hoe je dat het beste kan doen. Ik zal namelijk eventjes laten zien wat ik ga zaaien vandaag. Ik ga zaaien vandaag de bolpapaver. Papavers zijn bloemen die juist heel erg goed kiemen in februari. Ze houden juist van die koude nacht, de zon die eventueel overdag op de grond staat, zodat de bodem een klein beetje opwarmt. Dat is de perfecte omstandigheden zijn dat voor de papaver om te kiemen. Het is zelfs zo als je papavers pas in april zaait en het te warm is overdag, dus eigenlijk de temperatuur vaak boven de 20 graden komt, dan kiemen papavers heel erg slecht. Dus neem van mij aan, zaai ze juist in februari of in maart, maar niet pas in april. Een andere die ik ga zaaien is het slaapmutsje. Die houdt ook juist van die kou. De vogeloogjes, die kiemen, als je ze nu zaait met deze omstandigheden, binnen een week of twee al. En hetzelfde geldt voor de bolderik. Ook een soort die je heel goed eind februari kan zaaien. Maar als je eind februari, tweede helft van februari wilt gaan zaaien, zijn er een paar dingen waar je rekening mee moet houden. Het weer. En zoals je ziet is het nu heerlijk weer. Het zonnetje schijnt een beetje, de bodem is lekker vochtig. Het vriest momenteel niet, het heeft vannacht ook niet gevroren. Komende week gaat het 's nachts ook niet vriezen. Dat is een ideale periode, als je dat als weersomstandigheden hebt, om te gaan zaaien in februari. Is het nou heel erg koud in februari, wat we ook wel eens hebben, en overdag komen de temperaturen bijna niet boven nul, ga dan niet aan de slag met zaaien. Want dan werkt het niet. Je hebt wel iets van die warmte gedurende de dag nodig om de zaden te laten kiemen. En juist de schommelingen tussen die koude nachten en het zonnetje overdag op die zwarte aarde, dat maakt dat deze soorten die ik net noemde goed gaan kiemen in deze tijd van het jaar. Nou, zoals jullie kunnen zien heb ik hier de tuin al helemaal voorbereid. Wij hebben dit deel van de tuin maken wij gebruik van de no-dig methode. Dat betekent dat wij de bodem niet spitten, maar dat wij in het vroege voorjaar of in de winter eigenlijk een nieuw laagje van 5 centimeter schone compost over het plantbed uitspreiden. En dat is eigenlijk de bodem waarin wij nu gaan zaaien. We spitten dus niet, we mengen het niet. Het ligt nu een heel mooi, luchtig, losse laag van 5 centimeter compost over het plantbed. En daarin ga ik zaaien. Ik heb de zaden even in een bakje gedaan, dat is wat makkelijker. Dit zijn de vogeloogjes. Dat is een vrij klein zaad. En ik ga dat uitstrooien over de zwarte aarde. En omdat het zo'n mooie lichte kleur zaden is, kan je heel goed zien waar je geweest bent. Nou is het zo dat vogeloogjes best wel dicht gezaaid mogen worden, want daarmee hebben ze steun aan elkaar en vallen ze minder snel om als het regent. Want vogeloogjes hebben daar de neiging toe. Want als het heeft geregend, worden de blauwe bolletjes, de bloemen worden zwaar en dan kunnen ze omzakken. Maar als je dus wat dichter zaait, heb je daar minder last van. Denk je nou, ik kan eigenlijk niet goed zien waar ik mijn zaden strooi, omdat de bodem niet zo mooi zwart is, of omdat de zaden zwart zijn die ik ga zaaien. Meng de zaden dan met geel zand bijvoorbeeld. Van dat hele grove zand wat bijvoorbeeld in de speeltuinen zit. Als je het daarmee mengt, gelijke delen, dus de helft zaad, de helft zand. En als je dat uitstrooit, kan je heel goed zien waar je geweest bent. Dan vergeet je geen plekjes en zaai je niet dubbel op dezelfde plek. Ik ben klaar met de zaad uitstrooien over het vak en dan ga ik met de hark heel voorzichtig eigenlijk de bovenste centimeter van de grond losharken, zodat de zaden een klein beetje daartussen komen te liggen. Daarmee werk je ze eigenlijk een klein beetje onder en zorg je ervoor dat alle zaden in contact komen met de grond. En als je daar je hele vak mee hebt gedaan, hebt geharkt, dan is het belangrijk dat je daarna het vak heel klein beetje verdicht. En ik doe dat gewoon heel simpel door mijn hark zo over het plantvak heen te stampen. Nou krijg ik best wel de vraag, vaak de vraag,
hoeveel zaden strooi je nou eigenlijk in een vak? Ik heb hier een vak van 1,5 vierkante meter. En het lastige is dat daar niet één antwoord op te geven is. Want van elke soort bloemen zaai je toch op een iets andere dichtheid. Dan noemde net ik al dat van de vogeloogjes zaai ik vrij dicht. Maar wat is vrij dicht? Wat altijd goed helpt is om te bedenken dat ieder zaadje in potentie uitgroeit tot een plant. En dat je in je beeld, in je hoofd kan vormen hoe die plant eruit ziet. En het vogeloogjes zijn hele lange, slanke stelen met bovenin een blauwe bolvormige bloem. Dat betekent dat deze plantjes best dicht op elkaar mogen staan. Dus dat je onderling tussen een plant misschien 5 à 10 centimeter wil hebben. Dan weet je ook hoe ver de zaden uit elkaar moeten liggen. Nou hou ik zelf altijd als stelregel aan dat je 2 keer zoveel wil zaaien als wat er uiteindelijk gaat bloeien. Want buiten direct zaaien vraagt meer zaden dan wanneer je binnen in een zaaitree zaait. Dus als je jezelf visualiseert hoe groot een plant wordt, heb je een beter beeld van hoe dicht je moet zaaien. Dit is weer het einde van deze aflevering. Over het dus buiten zaaien direct in de volle grond. In februari al. Leuk dat je weer hebt gekeken. En ik zie jullie volgende week weer. Tot ziens!